Toekomst van het Limburgs zie ik in de hang van de kinderen en de jongeren van nu. De kinderen van Vertaallijkers, daar hebben jongere twintigers, die zitten hier aan tafel voor de live muziek. Ja, als ze mij dit een paar jaar geleden eens laten zien, dan heb ik waarschijnlijk uitgelachen, denk ik. Op dat moment was je eigenlijk totaal nog niet mee bezig. Ik ben überhaupt wel met muziek bezig. Ik word denk ik 4 of 6 jaar. Muziek is voor mij wel een rode draad in mijn leven inderdaad. Ja, met Luc, mijn maatje van vroeger, van de middelbare school. Ja, op FIFA gespeeld samen, misschien 2 keer. En ik was altijd wel immers de drang om te creëren. En Luc was altijd bezig met muziek spelen op allerlei instrumenten. En op dat moment zat ik eigenlijk gewoon in een vaste baan. Ja, ik ongereel social media voor een bedrijf. Ik schreef daar de persberichten. Ik hielp met campagnes. En daar was op zich niks mis met. Alleen op een gegeven moment ga je ze dan ook voelen van oké, dit is gewoon binnen de linkjes. Om dan eigenlijk de routine van een kantoorjob een beetje te doorbreken. Ga je ze dan op zoek naar allerlei manieren om toch het te doen met de creativiteit in de bol. Ik voel de jazz in jou. Ik voel de jazz in jou en mij. En toen wordt een deel we komen gewoon samen gewoon skerven, de flauwekul, gewoon een beetje muziek maken met z'n tweeën inderdaad. Halve liter en een sigaret. En op een gegeven moment wordt het ook gewoon steeds concreter inderdaad. Dus dan echt tot stand is gebracht op het nummer leeg inderdaad. En die nummers hebben we nooit uitgebracht. Gelukkig misschien meer, maar... Het zal de zomer van 2020 zijn geweest dat ik Olaf heb ontmoet. Ik weet het nog bij het Eterie-strand. We hebben elkaar een beetje leren kennen en gepraat over muziek. En zo kwamen we er ook achter dat Olaf ook plannen had met Opgeschoren Troubadours. En of we dan niet misschien bij mij in de studio een nummer zouden kunnen opnemen. Matters was dat. En ik zeg tegen hem van hey, ik heb het bij me, ik wil ze het horen. Dus hij liet mij op het Eterie-strand, terwijl we aan het chillen waren, een eerste demo horen denk ik. Akoestisch met Luc, denk ik, ergens thuis dat hij aan het spelen was. En dus we zaten daar een beetje over te ouwehoeren en ik zag dat wel zitten. Ja, ik ga niet echt het idee van hier zit immers op te wachten. Muzikaal sprak mij het folk ding aan, de akoestische gitaar waar Luc mee kwam en dan ook nog de combinatie hip-hop. Het was als klein jongetje van drums natuurlijk, om dat überhaupt gewoon een keer in de studio te mogen opnemen en omdat dat echt gewoon dus op Spotify die eigen naam en toets en de tijd open en het is gewoon hartstikke chic natuurlijk. Maar dan begint ze toch een beetje te wikken en wegen van oké, uiteindelijk kreeg ze er ook een factuur van binnen, dus ik zal een aantal money zal ik alvast moeten gaan sparen om dat dadelijk te bekostigen. In eerste instantie denkt ze wel van oké, een heel nieuwe versie van mezelf, namelijk de jongen die niet alleen maar voor de grap teksten zit te schrijven en liedjes zit te bedenken, maar ook degene die dat gaat maken en gaat uitbrengen. Luc, wat gaan we doen? Een Matters opnieuw. Eindelijk op plaats zetten. Heb je er zin in? Ik heb er zin in, man. We willen knallen van een hit, heb ik gehoord. Breken de studio af, breken hem aan. En dan ineens komt er een bestandje binnen in de mailbox en zet Rob tegen ons van yes, het is klaar, afgemixt. Dan ga je toch een plannetje maken van oké, er komt dus een release date. We gaan dat vieren met z'n tweeën, met Remco erbij. En natuurlijk ook op dat moment helpt met een clip maken, dat soort dingen. En als het dan eenmaal live staat, dan ga je ze het delen. Gewoon in eerste instantie met vrienden en familie en gewoon over WhatsApp of over de Insta die ze hebt aangemaakt. Nu ik Matters maak, denk ik veel te vaak. Uiteindelijk kwam Olaf te midden inderdaad om toch misschien het meer met gaan doen. En dan zag ik toen het langskomen op Facebook inderdaad een Escape from the Studio. En de bedoeling van die wedstrijd is eigenlijk om dich letterlijk uit de studio te halen en dan een keer een voorprogramma te mogen doen. Ik vind goed, geef het hem even op en we werd misschien winnen voor waar. Ik kom op een dag terug van het werk, lekker gegeten s'avonds. Ik open mijn telefoon, de programmeur van Volt. Van gekkigheid meteen Luc proberen te bellen. Ik ben Olaf hartstikke blij aan de telefoon inderdaad. Dus ik denk, fuck,
aan ons dan de taak om dat publiek op te zwepen. Ja, maar het moet verder in principe een veel programma gaan spelen, want heb ze meters, heb zelfs nummers. Ja, echt heel veel ander materiaal te spelen heb ze natuurlijk niet inderdaad. Meer nummers nodig, we moeten aan een live performance gaan werken. We zijn met z'n tweeën. Op een gegeven moment hebben ze bijna een boodschappenlijstje van wat er allemaal bij komt kijken. Dus ja, er moest een basgitaar bij komen en vandaar dat hij mij vroeg of ik de bas wilde verzorgen. Tussen dat moment dat we dat prijs winnen en het optreden, daar zit ongeveer, ja, pakweg een half jaar zit dat tussen. We zijn het al aan een periode inderdaad, ja, een leuke periode van Jelver samen met Olof sparren en eigenlijk in de zin van de ganse werkweek gehad en de komst toes en even snel gaat eten maken en op de bank zitten en de gitaar erbij pakken of achter de piano gaan zitten en gewoon nummers fabriceren inderdaad. Van dat half jaar hebben we 3 maanden de tijd om demo's te gaan fabriceren en daarna moesten eigenlijk al de studio in. Wat ook een heel vet project was. En dan zie je gewoon dat optreden voelt gewoon steeds korter bijkomen. Ja, en ik zou er alles aan doen om gewoon in topvorm te zijn om daar het moois neer te zetten. Eigenlijk moest dat met accordeon opnemen. Met je dans naar met 10 zielen heel die zaligheid. Welke vreugd bij het ontbijt best toe weer aangekleed. De kleur van koffie wel opgeven die... Dus Zwabeling heeft die nummers opgenomen, de nummers zijn goed. We staan strak op de plaat, zijn gewoon echt goed geworden allemaal. Ik heb van ja, zin erop. Ik ga je zelfs, en dat is echt geen grap, ik ga je zelfs al plannen om, als het dan uiteindelijk zou lukken en die show die zou voortgaan, om dan hier gewoon een voltje, zo'n bliksemschicht te laten tatoeëren. Het is vol, het is zo gewoon een popzaal, er komt misschien ja, van nu op avondje weer opgepikt, misschien weer een andere proeker of een andere programmeur en misschien komen er weer andere optrijden door en misschien is dit wel net dat eerste stapje wat ze nodig hebben. Deze mensen van Olof Chris een linkje doorgestuurd, joh. Ja, een linkje van L1 wordt dat, gaat het er goed, joh. Ik hoorde ze al langskomen op social media. Ja, en er wordt een podcast opgenomen van Henk Hover en ik zou de naam van de andere net verwijten van zijn tegenspeelster inderdaad, maar hij is aandacht besteed aan Osjo, dus ja, die is al super vet als ze überhaupt aardig Os besteden. En op een gegeven moment ja, gaan ze dat evalueren, bespreken zeg maar, van wat ving er nou van? Ja, ik ben altijd even aan het denken van, wat moet ik hier nou mee? Is het nou rapmuziek of is het nou volksmuziek? Of, ik weet eigenlijk niet zo goed wat ik hiervan vind. Dus ja, dat maakt het toch wel een klein beetje aan het twijfelen natuurlijk. En het voelt ook heel kwetsbaar, omdat kijk, als je het deze in opdracht van een bedrijf of op dat moment in mijn werk of nog steeds, dan voelt dat op een bepaalde manier veilig, omdat ze het dijst namens een merk of een bedrijf. Maar als ze zelf het maakt, of toe stopt die hele ziel en zaligheid in een liedje in dit geval, dan is dat super kwetsbaar om ja, de reacties ook van de boze boetewereld aan te horen. En dat ja, maakt me toch op een bepaalde manier dan onzeker over wat ze hebben gemaakt. Maar er is waanloop van in het achterhoofd van binnenkort staan we op het podium in Volt. En ik heb knallen inderdaad en dan kan ze toch wel die twijfel tot de weg nemen. We gaan het showtje daar gewoon weggeven. We gaan het gewoon doen. En we gaan wel laten zien wat voor waard zijn en wat we kennen. Het is niet alleen gewoon muziek met zo'n live show wat ze neer. Het is echt wel een act in Limburg om rekening mee te houden. Niet voor de komende jaar, maar voor de komende jaren. Ik zit toen op de bank, mailtje komt binnen. De programmeur van Volt, show afgezegd. Ik persoonlijk had ook echt wel heel mijn familie al van oh ja leuk en kom kijken en ja dat was echt al een beetje zo rondgegaan, iedereen enthousiast en ja dan krijg je dus ja het bericht dat het niet doorging. Echt zo van alles hoe ze op dat moment naartoe hebben gewerkt, ja, is weg. Gewoon is weg, wordt van de tafel geveegd. Met als reden dat de hoofdact eigenlijk gewoon keihard zegt: we willen dit niet. We hoeven dit niet als voorprogramma.
Dat komt gewoon even binnen van de best gewoon niet goed genoeg om door in het vuurprogramma van een of andere coverband te staan of zo. Ja, wat stelt het dan voor wat ik heb gemaakt en wat moet ik daar nu met? En dan heb ik ook een week vrij. Nou ja, ook echt gewoon voor Jan Lul vrij gepakt, zeg maar. En ik denk, dan gaan we op vakantie. En ik kom terug van die vakantie en ik besef me eigenlijk meteen van echt balen dat zo'n hoofdact zegt van dit gaat niet door. Maar ik heb dat dan ook door de bril leren bekijken van dat is hun keuze. En wat veer in de handje hebben is wie veer nu verder gaan en dat is onze keuze. Ik trek gewoon van leer. Wees gewoon toen begonnen inderdaad met heel veel aan te schrijven en promotors en boeken. Social media voorbereiden, persberichten schrijven, een stukje marketing erbij pakken. En dan ineens, krijg je reacties. De juiste optreden, inderdaad, zo'n tospoppen, dat ja, ben er gewoon inderdaad. En daarvan nog heel zin wordt hij misschien twijfel op de bank of alles lopen doorspelen. Ik denk dat we wel 4, 5, 6 keer een setje hebben doorgespeeld. Snel outfitjes strijken. Wat te laat met alles. Vanochtend was het wasmachine. Dan alles afstemmen en boven wat spelen en tot Olaf ook met de hoopbussen door de kamer leven om te repeteren van de microfoon en door het publiek voor en een beetje de praatjes tussendoor maken van goedenavond Els, die is in veer en dit is in veer en alles aan elkaar knijpen, alles aan elkaar zeggen en toch van ja gewoon een klein beetje een idee wat gewoon dan zowel meteen op het podium wat gewoon dan spelen of wat gewoon voor überhaupt te doen inderdaad. Limburgs nu het publiek. Let's go! En het nummer dat gaat over meters maken. Zichzelf niet laten tegenhouden door wat angeren van de vinger of wat ik voor de rest nog tegenhield of wat ze zelf denkt dat ze niet kent. Maar gewoon meters maken, doen wat ze leuk vindt en recht op die doel afgaan. We willen gewoon groots uitpakken. Dus ik neem ook contact op met een oude schoolvriend van ons, Remco. Die eigenlijk vanaf het begin af aan al super betrokken is geweest bij alles wat met de troubadours te maken heeft. Hij is dan videograaf, fotograaf. Hij sticht beelden maakt van wat we allemaal gaan doen, zodat alles vast ligt en zodat we daar met promotiemateriaal kunnen maken, clipjes, nummer op. Allemaal dat soort dingen. Jongens, zijn we? Alleen? Klaar om te rocken toch? Zo doen, hebben we er zin in? Er komt zelfs nog een uitnodiging en dat overtreft op dat moment al die verwachtingen. Wees een uitgenodigd bij alleen om dan op tv te komen om dan bij de Dag van de Limburgse Taal wie avondgasten in de show te komen zitten. En dan mogen we 2 liedjes gaan spelen live op televisie. Jongeren, twintigers, die zitten hier aan tafel voor de live muziek vandaag. Opgeschoren troubadours uit Meers, Biestijn. Welkom hier, Olaf Bus. In dat programma op L1 wordt dus eigenlijk al aangekondigd van oké, binnenkort komt de EP eraan. Daar heeft er wel al een datum voor geprikt, maar ja, als het dan op zo'n regionaal medium nog een keer wordt genoemd, dan moesten we het des te meer waar gaan maken. Ik heb niet diep, ik heb niet dat ik nimmer zonder wil. Die laatste matchje met mijn favoriete zonnebril. Verken ik groeien door de velden en het heuvel. Verken de snoezen, maar ik ga het niet meer even waar. Zou ik heb een werk voor de ganse dag. Ik ken niet geloven dat ik niet gedraag. Dan kwam Scheid aan de Grens, kwam op ons truc. Je kent of in het museum in Venray, kent je als singer-songwriters, kent je optreden. Of we hebben een mainstage, maar dat is gereserveerd voor de bands of de wat grotere acts. En je hebt geen band, toch? En ik heb eigenlijk toch al een klein beetje stiekem heb ik toegezegd dat we daar met band gaan optreden inderdaad. Terwijl we helemaal geen band hebben inderdaad, maar goed. Ja, toen kwam het voorstel voor Scheid aan de Grens. En werd het toch wel weer iets realistischer en dat was natuurlijk superleuk.
Mijn eerste gedachte was van oké, ambitieus. Het kan heel goed uitpakken of het kan heel slecht uitpakken. Een jaar geleden zag ik een oproep op Instagram, op de Troubadour Instagram, dat ze een drummer zochten. En ik dacht, oh, dat is tof, maar ik kan niet drummen. Maar daar had ik toch gewoon leuk op gereageerd met, als ik zou kunnen drummen, dan zou ik het wel heel tof vinden. Gewoon als grapje eigenlijk. En toen zei Olaf, nou tof, speel je een ander instrument? Ik zei, ja, een heel klein beetje piano. En doe mee, en super vet, allemaal uitroeptekens en hoofdletters. Dus ik werd eigenlijk van zijn enthousiasme ook heel enthousiast. Dus dat vond ik echt heel tof. En ik zei, heel bescheiden was ik natuurlijk van, ik wil best een keer auditie doen of zo. Nee, je hoort er gewoon bij en doe mee. En dat was het eigenlijk, dus zat ik erbij. Er was één kleine maar. Vrij nog maar een paar weken te gaan voor het optreden. En voor Misha was dat veel te kort dagen om op dat moment nog met te doen. Ja, waar kan ik dan nog gaan zoeken of vangen die ons kan helpen? Ja, we zoeken eigenlijk nog iemand voor in de band ook om mee te spelen. En zou jij niet Keys willen spelen, Rob? Want je hebt tenslotte ook meegedacht over de songs in de studio tijdens het maken. Ik ben in contact gekomen via de vriendin van Olaf. En die kwam eigenlijk met de vraag of ik op zoek was naar iets van een bandje of muziek of iets dergelijks. Want haar vriend die was druk bezig. Ja, de Olaf en ik die kennen elkaar al vanaf de brugklas, vanaf de middelbare school. Maar die Angra die kent ze natuurlijk nog niet. Dan moest er toch een bepaalde klik en een bepaalde feeling bij hebben allemaal. Maar goed, laten we de schouders eronder zetten, laten we het gaan doen. Tijdens de repetitie was het toch wel meteen dat je denkt, oh, de platen, ze waren al vet, maar nu komt het ineens samen met een basgitaar en een drums en de keys erbij. Veel respect voor elkaar en interesse in elkaar en begrip voor elkaar. En het was er gewoon al, vond ik. Heb je er zin in? We zijn een Limburgse dialectpopband. Wat hiphop, wat blues, wat rock, wat reggae. Ik gooi pokoes op de bier, als gezin in op sfeer. Aangenaam, ik ben een jong van de nacht en wat ik nimmer zo wil. Die laatste mensen met die favoriete zonnedril. Oh, verken de snoezen, maar ik ga dit niet meer even op aan. Dus ik vond het eigenlijk wel een wonder dat we daar zo uiteindelijk stonden met hoe weinig voorbereiding we ervoor hadden gehad. Nou Rob, after performance interview, hoe ging het? Ja, ging lekker man. Het is meer dan alleen een clubje muzikanten bij elkaar die wat muziek aan het maken zijn. Het is een club mensen bij elkaar die samen creatief willen zijn, die dingen anders willen doen dan de anderen doen. Ik denk dat de kracht van de Troubadours op dit moment is de creativiteit die spontaan ontstaat. Laten we gewoon gaan doen en kijken waar het eindigt. Dit was Misha, dit was Rob, dit was Rick, dit was Yvonne, dit was Luc en Michael. Olaf. Dankjewel en nog een super fijne dag allemaal.